Frans, de buschauffeur, hoe trots zijn jullie? Het is gewoon gelukt, die bus staat gewoon in Salvador. Ja, het is, ze hebben er een liedje over gemaakt met bloed, zweet en tranen. Wat drempels die te hoog waren, dat er eigenlijk bijna de dieseltank onderuit vloog en zo. Maar dat hebben we allemaal met noodreparaties een beetje kunnen... Het doet er niet meer toe, hij staat hier gewoon. Hij staat hier en nu gaan we feest vieren. Hoe trots zijn jullie? Nou, het zijn jullie zo trots. We kwamen aan, ik had gewoon kip kijken, beerkippen wil. Het is ongelooflijk, joh. Dus als je hier binnen komt rijden en al die oranje mensen ziet, daar doe je het voor, hè.